Ik ben Wietske van der Tal en ik ben Jontje hier en ik heb topsport in acrobatische gymnastiek. Mijn sportcarrière begon eerst met volleybal, alleen ik wilde graag wat oors. Maar mijn tante die zei toen van, ik heb eens een keer acrogames jongen. Een demonstratie in Snits of zo. Dus toen dacht ik van, probeer ik dat dus. Dus toen ging ik eerst naar Snitsta. Ik trainde met een jongen toen ik op acrogym kwam. Tim van Rees heette hij. En wij waren dus een mixpair. Wij waren toen vregen in Zwolle, de vereniging in Zwolle, omdat ze ons wel goed vonden en ze zagen wel potentie in ons. Ik heb toen 2 jaar met Tim traind in Zwolle en in Snits. Dan gingen we gewoon telkens met de auto heen en weer. Maar toen kwam er een speciale squalle, West topsport en de HAVO gewoon koers combineren. En toen kwam ik in het trio met Sherelle en Denisha. Toen ging het wel echt heel goed. Toen ben ik Nederlands kampioen geworden en mocht vanuit het EK daar in Portugal. En daarna ik naar het WK in Parijs. We moesten elke dag betierd opstaan om te trainen en daarna naar squallen, want ik moest de HAVO natuurlijk halen. En daarna wedtrainen en dan jongens weer huiswerk maken, goed uitrusten en op tijd slapen. De periode zag ik net echt als heel zwaar, zeg maar, omdat ik het zelf heel graag wil. Alleen nog achteruit denk ik wel van, ik lag wel echt heel zo druk op mezelf om dat te halen, zeg maar. Dus. Toen ik het WK haalde, toen hield ik mijn HAVO-diploma, dus toen dacht ik van, ik stap hier ermee, want ik hier mijn doel behalen en ik ging studeren, dus ik dacht van, ik vind het mooi zo. Toen ik eenmaal thuis was, toen dacht ik van, wat moet ik nou eigenlijk doen, want ons leeft is maar volgens het verste schema en heeft een doel voor eigen en dan opeens is niks meer. En op laatst moest ik naar het ziekenhuis staan omdat ik echt net zo volle meer woog. En na een week ging ik daar alweer bij omdat ik het zelf net echt nodig voelde. En Hollands Got Talent wie toen ik, want daar doen wij nog om bij, maar uiteindelijk heb ik daar dus net om bij dienen omdat ik te licht wie. En dat vond ik wel heel erg stom, omdat het natuurlijk een soort met afsluiter weer voor uw team en ik voor de sport, zeg maar. Hoe ik waarom denk aan deze periode is, onder de acro-periode, daar ben ik eigenlijk nog steeds wel heel blij mee. En ik heb het bereikt en daar ben ik nog steeds wel trots op. En die periode daarna, daar heb ik eigenlijk alleen maar van geleerd. Ik kan Wietske omschrijven als een hele vrolijke, lieve meid die heel hard wil werken. En als ze een doel heeft, dan gaat ze daar ook voor. Dan ging dat weer samen doen en dan voelt het gewoon weer zoals van ouds. En ik weet eigenlijk alles wat we toen hadden, dat hadden we nu nog steeds. En voor alle orenmeesten, als ze iets willen breken, geen ervaar, nooit opjaan. Want als het echt heel graag was, dan lukt het ik wel. Ja.